Welkom naar Vincent Favorieten. Vandaag gaan we chocoladerepen cookies maken. We hebben heel veel ingrediënten. We hebben bakpoeder en baksoda, de eieren, de chocolade, 1, 2, 3, vanille, suiker, bloem, bruine suiker en zout, boter. We gaan altijd beginnen met handen wassen. Heb ik nog iets handen? Nou is het klaar. Bakje zoda. Ik ga nou mixen. Met deze lepel. Dan doen we aan de kant. De boter en de suiker mixen. Wow. En nu de bruine suiker doen. Wauw, ik kan ook op mijn vinger. Dan doen we nu weer handen wassen. Oeps, weer gaan we mixen. Ja, dat is wel beter. We gaan nu de eieren doen. Wow. Het lekt. Wow. We hebben nou eieren nodig. Ik ging hem weer knallen. Weer handen wassen. We gaan nou weer mixen. Nu de bloem erbij. Wow. We moeten wel goed doen. We gaan de chocolade kapot slaan. Wow, maar dit is wel een beetje kapot. Nee, dit is een hele kleine. Nog wat chocola. We gaan nou mixen.
uitleggen. Oh, papa, hij kan het zelf. Als je er nog over hebt, in de koelkast bewaren. Ja. Kijk eens. Wordt er wel plaats vanzelf. Het wordt heel groot. En wel bij elkaar geplakt. Van deze.